jaar komt Michael echt op een geweldig hoog niveau en behaallijks en had bijna al een Motogp wildcard. Ik durf erop te wedden. Rossi 1:32.6. Zal die tijd blijven staan? We zijn er nu. Dat mag prachtig zijn als hij op pol. Zit er gewoon 1,1 seconden onder het polrecord van 2012 Casey Stoner. 1,1 seconden. Wow. Waarop ik nog geen rode helmpjes. There's the black and the white, and we have a new pole record so far because still on the way along the right side we have no red helmets left, which means no attacks on that great time. Tegenvallertje toch hoor, dames en heren, voor Jorge Lorenzo. Die zal toch wel het een en ander moeten gaan goedmaken morgen. Het lijkt of de rollen zijn omgekeerd met je maat. Rossi op dit moment op de voorlopige pol en Lorenzo nu op P8. Normaal is het omgedraaid. Ongekend wat Rossi hier laat zien op het TT-circuit. Marquez zit nog in een snelle ronde. En toch denk ik dat het zo gaat blijven. Ja hoor, Valentino Rossi, hij pakt pol. Hoor dat publiek. Nou, laten we het maar horen. Geweldig. Yeah, ladies and gentlemen, pole position for Valentino Rossi. There he is, guys. Zie je? Lorenzo Rossi op pol. 1,1 seconden onder het polrecord. Ongelooflijk. Wat zal die genieten? And we have a new pole record by Valentino Rossi. 1.1 second. Valentino Rossi showed here during qualifying number 2. First row, Valentino Rossi, Alex Espargaro and Marc Marquez. And where's Jorge Lorenzo? Competitive 8th, yeah. Row number 2 for Pedrosa, Paul Espargaro and Vianona.